Hier achter mij zien jullie het Stationsplein. Op dit moment zo goed als leeg, maar daar gaan wij veranderingen brengen. Dick, zaterdag gaat heel bijzonders gebeuren. Dat klopt. Zaterdag gaat op het Stationsplein de Harlem Shake Remunt plaatsvinden. Daar proberen we weer het wereldrecord te vestigen qua aantal mensen. Kijk, veel Limburgers weten wat voor kleien is, dus snap je, en veel willen dat gewoon in hang hebben. En ja, gewoon nog een extra uurtje carnaval zou ik zeggen. Harlem Shake, heel populair. Er zijn nog jongens uit Roemenië die op het Münsterplein hebben gestaan. Maar hier is het heel anders van plan, of niet? Veel zijn heel anders van plan. De jongens op het Münsterplein hebben ook een super act neergezet. Dat is helemaal niet wat te zeggen. Onze opzet is eigenlijk om het wereldnieuws te halen, zeg maar. Het leefste over de 3000 man, zodat we dat record in één keer krijgen. Wie geeft ze 3000 mensen naar het Stationsplein krijgen zaterdag? Daar hebben ze een blauwe knop voor en dat noemen ze Facebook. Nodig iedereen uit, je vrienden, je familie, je baby, je opa en oma. Het maakt niet uit. Mensen die willen, mensen ook die niet willen, neem ze gewoon mee. Daar hebben we weer een promovideo voor gemaakt bij Café en zo. En daar hebben we, zeg maar, de presentator heeft er een heel leuk filmpje van gemaakt. En zo hebben we voor de mensen opgeroepen om daar aanwezig te zijn zaterdag 23 februari om 4 uur. Ja, Dick Wierix zei kom met het idee. En heb me gevraagd om dat filmpje te presenteren. Het lijkt me gewoon leuk, dus zodoende hebben we een filmpje gemaakt bij Enzo en op het station. Het is eigenlijk ook een kort dag, dat moet ik eerlijk toegeven. Maar we waren er zo enthousiast over dat we dachten, we moeten dat gewoon nu doen. En we doen het ook gewoon. Verwachten ze dat dit gaat lukken? Want er zijn er wel heel veel hè, die moeten komen. Ik weet het. Ik moet ze eerlijk zeggen, wie het nu lukt, geeft me al de verwachtingen te boven. Het filmpje is al meer dan 2000 keer bekeken. Ik krijg vandaag een bericht van een vriend van mij. En zelfs het gemeentebestuur heeft er al log van gekregen. Die hebben er al log van gekregen. En ja, die zijn er heel positief over zo. Maar we moeten wel zorgen dat het natuurlijk dat het allemaal te verwezenlijken is. En dat gaat natuurlijk wel brengt meer risico's met zich met dan dat we van tevoren gedacht hebben. Dus de komende dagen wordt het nog even goed plannen, denk ik. Dat wordt goed plannen en goed zweten, denk ik. Ja. We zeggen, het is een wereldrecord. Staat dat ergens vast? Wieveel man dat ze nodig hebben of zo? Nee, dat staat volgens mij op het moment nog niet vast. Het record staat volgens mij op dit moment in Leeuwarden. Dat is ons ook een beetje als voorbeeld geweest. Die hebben een mooi initiatief neergezet, er zijn een hoop man gekomen. We zijn wel aan het kijken om het Guinness Book of World Records te bellen. En kijken wat we daarmee kunnen doen. En als die erbij komen, dan is het een officieel record natuurlijk. Als mensen willen komen zaterdag, waar moeten ze aan voldoen? Wat is de bedoeling? Het liefst, zou ik zeggen, doe ik de carnavalskleren nog een keer aan en doe het lekker gek met. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. En als ze willen oefenen, de Harlem Shake staat overal op YouTube. Typen hem in en nu vindt ze tegelijk een stuk of 600 verschillende dingen. Ja, ik denk dat de muziek sowieso al een hele hoop duidt. Er wordt goed geluid geregeld. Dus ik denk dat dat vanzelf gaat. Dan mag het goed komen. Het komt goed.